aankondigen de heer Kees Hin. En u kent alle ongetwijfeld de imposante Stevenwijk in Heerlijkheid, Nijmegen. Na jaren van verval is dit industrieel erfgoed weer opgeknapt. Maar in het gebouw is het akelig stil. Het bruishuis hoeft het ook weer niet te worden. Maar wat dan wel. En Kees Hin heeft de voorzet en doet het ook. Kees. Misschien dat zo. Staan ze me allemaal zo? Ja. Mijn naam is Kees Hin. Ik ben lid van de Stichting Klinker. En de Stichting Klinker heeft zich tot doel gesteld om de steenfabriek Elden. En voor degene die dat niet weet, dat is de achterste steenfabriek in Nijmegen. Dus niet als u vanaf het praatste binnenkomt, de eerste steenfabriek. Maar degene die zich achterin bevindt, om die in stand te houden. Dat is het belangrijkste doel. Maar daarnaast ook te gebruiken. Hij staat daar nu op een fantastische manier te staan. En hij staat daar absoluut prachtig. Maar wij zijn ervan overtuigd dat hij ook, als hij meer gebruikt zou worden, meer tot zijn recht zou kunnen komen in dat gebied. Dat stelt natuurlijk wel voorwaarden aan het gebruik. Komt zo even op. Zo'n 5 jaar geleden had de gemeente Arnhem zich voorgenomen om een aantal onroerende zaken te verkopen. Waaronder deze steenfabriek. De discussie die toen al een beetje speelde over het al dan niet gaan huizenbouwen in Nijmegen speelde. Een grote grondeigenaar. En wij waren enigszins bevreesd dat daar ontwikkelingen zouden plaatsvinden die naar ons idee niet zouden passen in dat gebied. Wij hebben daarom de gemeente toen een aanbod gedaan. De steenfabriek te kopen. En daarbij af te spreken dat wij hem ook in stand zullen proberen te houden. Uiteraard hebben we daar natuurlijk geld voor nodig. Dus wij wilden dan ook graag activiteiten daar ontplooien, zodanig dat die zouden kunnen bijdragen aan de instandhouding van die steenfabriek. Uiteraard kunnen dat geen activiteiten zijn die niet passen binnen dat gebied, binnen de context van Nijmegen. Naar ons idee moesten dat dus activiteiten zijn in het gebied van kunst, cultuur, beleving, muziek. Geen popmuziek, maar in ieder geval passend binnen dat gebied. Ook de activiteiten in het kader van de historie van dat gebied zouden heel goed plaats kunnen vinden in of rondom die steenfabriek. En zoals u ongetwijfeld als historici weten, is de oudste geschiedenis van Arnhem ligt niet aan de Sint-Jansbeek, maar die ligt in Nijmegen. Het Castellum ligt vlakbij de steenfabriek, helaas. Oké, een korte oproep. Het is eigenlijk een aanbod. Een ieder die activiteiten zou willen ontplooien, die past binnen dat kader, biedt ik aan om gebruik te maken van die steenfabriek. En u kunt zich daarmee aanmelden via www.stichtingklinker.nl. Dank u wel, Kees Hin van de Stichting Klinker. Dan mag ik nu Klaas. Goed, Klaas Schreuder. Draagwijd. Ik ben de draagwijd. Altijd. Luc Boer. Nee, wacht, Klaas. Tijd gaat in. Klaas Schreuder, ik vraag jullie aandacht voor de Prodesse prijsvraag voor Arnhemse geschiedenis. De prijsvraag wordt elk jaar georganiseerd, sinds het jaar 2000, door Prodesse van Amoer. En ik doe een oproep aan de hier aanwezigen om meer bekendheid te geven aan deze prijsvraag. Want wat wij zo jammer vinden bij Prodesse, dat is dat deze belangrijke prijsvraag, waardoor zo weinig leerlingen van de middelbare scholen wordt opgemerkt. Terwijl het toch zo leuk is om eraan mee te doen. In de eerste plaats, die leerlingen die meedoen aan die prijsvraag, die kunnen een onderwerp kiezen uit de lokale geschiedenis. Die kunnen in de tijd van de school daar tijd en aandacht aan besteden. Die kunnen naar het Gelders Archief om materiaal op te vragen. En die kunnen dan een werkstuk maken, bijvoorbeeld een opstel of een DVD of een film of een PowerPoint presentatie. Dat is leuk werk om te doen naast de gewone dagelijkse schoolarbeid. In de tweede plaats lopen die leerlingen die meedoen aan die prijsvraag nog een goede kans om 500 euro te verdienen aan prijzen. Nou,
kun je daarover van mening verschillen of dat nou veel of weinig is in deze tijd. Ik zou zeggen, voor veel scholieren is het toch een behoorlijk bedrag. Dus het zou een aanmoediging voor hen moeten zijn om aan die prijsvraag mee te doen. In de derde plaats lopen ze de kans dat zij een beoordeling krijgen van een werkstuk door een zeer deskundige jury van 3 lokale historici die in een uitgebreid rapport ingaan op de merites van het werkstuk. Ze lopen de vierde kans om in een officiële uitreiking op het stadhuis een prijs uitgereikt te krijgen door de burgemeester of door een wethouder in het bijzijn van allerlei belangstellende mensen hier uit Arnhem die belangstelling in de lokale geschiedenis. En in de vijfde plaats lopen ze de kans dat hun prijs binnen de werkstuk gepubliceerd wordt in het blad Arnhem de Genoegelijkste, dat trouwens binnenkort een nieuwe naam zal krijgen, namelijk Arnhems Historisch Tijdschrift. Nou, als al deze voortreffelijkheden verenigd worden in één prijsvraag, dan vraag je je af waarom er niet jaarlijks 100 of 200 of 300 scholieren aan die prijsvraag meedoen. Dat is helaas niet het geval. Ik geloof dat het record tot dusver op 13 leerlingen staat. En wij zouden graag zien dat wij toch in de richting van de 100 deelnemers gaan. Dus als u te maken hebt met het Arnhemse onderwijs, of als uw kinderen, kleinkinderen of achterkleinkinderen in de juiste richting hebben die belangstelling hebben voor de lokale geschiedenis, moet u hen dan aan om een werkstuk te maken over die lokale geschiedenis en om dat in te sturen voor de protesten, prijsvraag voor Arnhemse geschiedenis. Ik heb nog een paar affiches daar neergelegd. U kunt een van die affiches meenemen en u mag ze natuurlijk ook bij mij aanmelden voor meer informatie. De muziek laat het afweten, dus ik zou zeggen dat alle vrijwilligers van de jaren nog geen druppel hebben. Dus daar ligt het piano. Hans, wil jij het proberen? Ja. Dan zet Hans nu voor. Ja, als het goed is, moet nu een DVD gaan lopen met iemand die morgen dan moet gaan uitwijzen. Ja. Ik heb een vriend zonder te vrijen of te vreemen, een toffe vent, alleen, en moet je nu en dan een keer of vier een adem nemen voor een woordje dat hij zeggen kan. Onlangs werd hij smoor verliefd op een vrouwtje die het liefst zelfstandig door het leven gaat. En hij zei schattenbootje, luister nou maar uit, als je piep ik het over een meid en je baas het maar altijd dat je als vrouwtje alleen maar kan. Nou, dat trouw je nooit door te maken. Schenk mij je hartje met je pensioen, dan zal ik voortaan het woordje maar voor je doen. We gaan allemaal van de tijd af. Dat woordje ga ik nu even doen. Hij is morgen in het programma als een onbekende eldenaar, waar je heel zuinig moet zijn, een levende legende, 1920 nog. Vol verhalen, komt er nog meer van. Morgen in en toen ook Keek op de Week, de komende week toen. Johnny van Doorn komt op leven, daar horen we straks ook nog wat van. Want hij zou deze week 65 jaar geworden zijn en zijn biografie is uit, die ligt er op de tafel. Zwarte bladzijde in Arnhems geschiedenis. Jenny Hertzberg vertelt verder over haar terugkomst van Auschwitz. Kijktips voor de komende week. En ik heb als laatste in de aanbieding de eerste cd die van hem toen wordt uitgegeven. Het zijn genummerde exemplaren. Hier staat ook een selectie van de bijdragen die van Somsbeek, Willem Karel van Loon, in de krant heeft geschreven. Die zijn ingesproken en gebruikt in het programma. Daar hebben we nu een cd van een uur van gemaakt. En die is tegen €5 is die te verkopen. Er zijn 10 exemplaren genummerd. Op nummer 1 en de beginnummer nummer 2, want de nummer 1 geeft meneer Willem Karel van Loon zelf. Hij is onlangs 90 geworden. Goed, ik zou zeggen, luister morgen naar hem toen. En u kunt de kaartjes op de tafel vinden of bij mij afvragen. Het is op Radio Arnhem om 10 uur.